In het komende jaar in Friesland Doc deel 12 van de documentaire Een vergeten skiernis hoe de oorlogstijd in het psychiatrisch ziekenhuis van Frenscher, de varrinner van GGZ Friesland. Rondom het land joeg het ziekenhuis onderdak om psychiatrische patiënten, ontheemden en Joodse onderdoekers op een vlecht van de Duitse bezetter. In een vergeten skiernis een reconstructie van 5 oorlogsjaren door de eigen van de mensen die het meemaken ha. Dit weer van de paviljoens waar de evacuatie begonnen is. Dus uiteindelijk bleven er nog 400, blijkt dat er nog 428 uur bleven. En die matten voort. En in alle eil vertrekken die patiënten uiteindelijk richting Frenscher. We waren helemaal niet klaar. We gingen gewoon. We hadden ook voor 1 dag hadden we wat broodtrommels met brood bij ons. En wat drinken. Maar omdat die reis zo lang duurde, was het op laatst allemaal op. Zo zie ik nog nooit de jongen. Daar ging je wel heel wat meemaken van mijn beleving. Maar dit weer ellende. Gewoon echt ellende. De oorlog is 3 jaar aan de gang. Het psychiatrisch ziekenhuis zit helemaal vol. Op de TBC-afdeling worden geregeld onderzoekers verstoppen. De vijand zucht heel niet meer over het schouder van het personeel mee. En de patiënten, die worden vooral binnenhouden en gaan net vol om handen. De situatie wordt er net beter op. In de jaren daarna ontstaat er om van alles een tekwad. Er kwam op een stuit een tekwad om shippen. On verwarming, on elektriciteit. Dan hier is geen warm water, dan moesten mensen met koud water wassen. Toen voelde de wasserij, die staakte, want die hier geen elektriciteit. Dus toen moesten we zelf wassen. Nou ja, maar al die onzindelijke mensen, dat weer vreselijk. En wij gingen de lekkers bij de Fever lezen, om er dan nog een liedje. Want ja, je kan wel begrijpen, het wordt net skin. En het, dat weer een ramp. Gelukkig is er wel genoeg eten van de tuin op Grutlankum. Maar dat de honger in de laatste oorlogsjaren onder de Frenscher bevolking taslacht, wordt er een gaarkeuken inrichten in het binnengesticht. Daar wordt deze eten klaarmaken voor duizenden stadsgenoten. De tuin onder leiding van Jurjen Knol produceert het nou net alleen nog meer voor de patiënten, maar ook voor de bevolking. Ik weet wel dat het een enorme omslag weer. Een omslag in hoe maar we hiermee omgaan. Nou, dat is een gigantische operatie geweest. Zo vol mogelijk wat hier verbouwd worden kon, dat wordt daar verbruikt. Dat ging in de keuken, ja. En daar eten zowel de inwoners van Frenscher als de patiënten van het gesticht van. Ik weet wel dat hij vroeger wel rappels verbouwde, maar in die tijd net. Hij lei zich toen op groenten. Op in ieder geval groenten die geschikt zijn voor een protte mensen. Een liedste zondag hier links steek dus bij mijn Amerika. En je moest achterom sluiten in die lange regen van 100 meter, 3-4 mensen naast elkaar. En dan op school, ontjongen door Tawin. En dan nog maar je Amerika naar binnen. En dan kreeg je maar een grote sleef, waar de 3-4 sleven van wat je rappels op waren erin get. En dat wie het. En dan, wat wie waren.
Dus dan moest je het zorgen dat je gauw zorgen dat je thuis kwam, want dan was het nog een beetje warm. Wat bij het meeste bijbelen is de geur. Brrr. Heel slim. Dan gaan we hier ergens krijgen. Ja. Waar ben je wezen? Het weer of rapen, of bieten, of jettersop. Nou, dat weer zo wat, het wisselt ze wat om en om. De volle variatie zit er net in. Ik ga hier de dagvoorraad staat van grondstoffen van het distributiekantoor op 14 februari 1944. Dat weer is hartje winter. En dat weer in... je stiert bijvoorbeeld de hele staat, wat er al hier teruggaan. Hier appels, dat weer elke dag hier appels. En dat weer 3600 kilo op 1 dag. En dan weer er zuurkool 500 kilo. Dat weer ook op 1 dag. De dag erop, daar hier ze van oren nu, daar hier ze de 3600 kilo hier appels. En over 100 kilo rapen. Mensen weer blij dat ze wat heen, want ze konden thuis net interesseren. Die wegen brandstof. Alles moest voor de Weermacht. Er mocht geen energie meer gebruikt worden. Alles alleen nog dus voor die distributiekantoren en dan die gaarkeukens, die mochten dan nog gebruiken. Maar particulieren net meer. Er komen heel iets meer mensen bij in Frensjer. Aan het begin van de oorlog telt de stad 9000 inwoners. Aan de eind zijn het er 5000 meer. Begin 1944 maakt Frensjer 150 hongerbaan uit het westen van het land huisvesten. De PZ regelt de eerste opvang van de baan. Wanneer ze onderdak krijgen bij de bevolking van Frensjer en omliggende dorpen. Net volle letter arriveer je in 3 weken tijd 4 treinen met duizenden Limburgse evacuees. Verdreund door de Duitsers en op de vlecht van het oorlogsgeweld, aan het front in het zuiden van het land. Mia Verheggen is in 1944 een squalvamke van 13 jaar. Met haar heid en mem en 6 broertjes en zusjes begint ze eind januari bij onbekende bestemming op een bange tocht van 5 dagen. We liepen de weg af, die was helemaal besneeuwd en glad. Je liep maar gewoon door de sneeuw. En zo hier en daar, als we doorliepen, kwamen wel mensen uit huis met hun bagage. Die sloten zich gewoon aan. Je liep te sjouwen door de sneeuw en besneeuwde velden, het was gewoon... En de zon die scheen nog, dat wil ik me nog herinneren. Dat weet ik nog zo, kan ik me nog zo goed herinneren. En overal tussendoor waar je zo liep, overal liepen maar SS'ers ertussen. Gewoon weggejaagd, zonder dat je wist waar je naartoe moest of weer wat, niks. Na tolvoeren erin komen ze bij het treinstation in het Duitse Bruggen aan. Daar wachten ze nog een dag en een nacht in de winterse kjeld. Er is honger, gourmeesken komen te versterren en geen ien weet waar de reis heen gaat. Dan arriveert er een trein met veewagons, dat elke niet indreun wordt. Als de trein volstout is, zet er koers richting het noorden van Duitsland. De hele nacht heeft hij doorgereden. En toen stond hij plotseling stil. En er waren de Tommies overgekomen, de vliegtuigen, en toen waren ze aan het bombarderen. En toen hebben ze, de trein die bleef stilstaan. Toen bleek 's morgens dat verderop, achter Dorsten, was de sporen gebombardeerd. Was kapot. Dus de trein kon niet verder. En we stonden daar helemaal in een open veld. En bang dat we waren, want die Tommies overkwamen voor beschieting. En toen heeft die hele dag die trein gestaan, hebben ze het sporen gemaakt. En s'avonds om 6:00, toen het donker was, is hij weer verder gereden. Ja, toen zijn we zo, was steeds omhoog gereden. Ze zeiden wel toen op een gegeven moment, jullie gaan weer naar Nederland. Maar ja, je geloofde die Duitsers toch niet. Hè.
Je wist gewoon niet waar je terecht kwam. Dat was die onzekerheid. En ja, ergens geloof ik ook wel dat een soort gelatenheid op een duur over je kwam. Van laat maar komen, want we zijn nu toch alles kwijt. En dinsdagavond kwamen we in Franeker aan. En de trein hebben we ruim 50 uur in de trein gezeten. Ik ben een jonkje van 19 hier. Ik weet net correct meer wanneer het wie, maar het wie koud. En er komt een stroom meesken aan en het zeeg er net uit. Meesken wie een ellendig rond. Mijn been op een arm en oude meesken die het net meer rennen kon. In een lange stroom kwamen ze naar de Vastriterdel. En hier weer de gasfabriek. En daar weer warm wetter. En dat weer wichtig. Daar moesten ze wasken worden. Of in elk geval wat opknapt worden. Doucht waarschijnlijk, ik nog wel. Of zei iets. En die meesten kwamen dan weer uit. En dat snapte ik eerst net. Die gingen al hier een witte kop, liep het wel. En die werden dus bestruid, het liep wel poeierzoeker. Maar DDT. Want ze zitten onder de luzen. Van mijn herinnering winnen ze er poer min ontag. Zo zie ik nog nooit de jongen. Wij gingen hier wel heel wat meemaken van mijn beleving. Maar dit weer ellende. Gewoon echt ellende. Mia Verhegen en haar familie werden krekt als de oren evacuees onderbracht bij families in Frenscher en omkrieten. Evacuees die er min ontag binnen, zoals haar lettere kwanheid, komen in een neethospitaal te lonen. De zusters van het psychiatrisch ziekenhuis krijgen bij de wiekverpleging van Frenscher de opdracht de zieke evacuees te verzorgen. Nu de allieerden duidelijk onder de wind de haan binnen en het oorlogsfront dichterbij komt, rijdt ze meer meesken op drift. De stream evacuees uit Limburg is nog maar correct opdroegen uit eind maart op een beroep die wordt op het psychiatrisch ziekenhuis. Nu binnen het 428 psychiatrische patiënten van Dennenoord die Zuid-Laren niet opvangen worden matten, omdat de Duitsers Dennenoord opeisje van de eigen verwoende soldaten. Dit weer van de paviljoens waar de evacuatie begonnen is. De 26e maart binnen meesten duidelijk maken dat ze de 27e vertrekken moesten. Dus uit die tijd zei trein maar leeg. Nou, waar heen maar die meesten? Ja, waar mag je dan heen, terwijl het totale chaos is. Wie tot op de laatste dag eigenlijk onduidelijk hoeveel mensen naar Frankrijk het gingen. Er is sprake van dat er 1000 mensen naar Frankrijk gingen. Er is sprake van dat er net één heen ging zo. Dat er 100 mensen komen zo. Maar in ieder geval weer 428. Ze moesten de patiënten klaarmaken voor de reis. En ik kwam te werken in een afdeling waar hele drukke, gevaarlijke mensen eigenlijk waren waarvan je bang was dat ze zouden vluchten. En die werden ingewikkeld in een laken en daar een deken. En dan met een naald en een draad werd dat vastgemaakt. En zo gingen die mensen, er waren een stuk of 30... die gingen toen op een boerenwagen, werden ze getild. Maar het was een soort dwangbuis. Het is een ellendige toestand van mensen op wijn te lezen, die ik wil schreeuwen. Mensen die inderdaad angstig binnen, die met dwang houden willen matten. Mensen die haast net erin kennen, die toch dat hele stuk erin matten, omdat er geen overvoer mogelijk is. Dat maakt een verschrikkelijk ellendige aanblik best. Dit is het station van Fries-Zuid-Laren. Netjes om 4 uur ben ze begonnen te rennen. Jongens om 10 uur weer 428 patiënten. En witte voor medewerkers die hier aankwamen. Die schuifdeur open en dan kon je zo vanaf
paardenwagen werden ze naar de trein gebracht. En dan kon je ze uit die wagen zo in de trein tillen, dat ze daar door 2 broeders weer aangepakt werden. Wie een hartstikke gore wagons. Wie een wagons waar inderdaad dieren in zit, ongedierte in zit. Dus hartstikke vieze wagons wie in het. En toen moesten ze nog tot 's nachts 2 uur wachten voordat de trein vertrok. En daar hebben we heel lang over gedaan. Over die reis. En eigenlijk zo'n beetje de halve nacht. En toen kwamen we in Leeuwarden aan. Toen het licht begon te worden. Toen moesten we in Leeuwarden stoppen. De Duitsers verbieden verder te rijden. Omdat de trein Oedijze makkelijk doelwit is voor allieerde vliegtuigen. Dus we hebben de hele dag in Leeuwarden op dat perron gestaan. Er was ook geen eten meer, geen drinken meer. En toen heeft de stad Leeuwarden ons nog een paar grote tonnen met volksvoedsel gegeven. Dat waren gekookte aardappelschillen. En een stuk of 10 emaille borden en lepels. En daar hebben we de patiënten mee gevoerd. Die het tenminste nog wilden hebben. En toen eindelijk, toen het weer donker begon te worden, toen zette de trein zich weer in beweging. We deden er weer een paar uur over. Eén patiënt weer ondertussen overleden in de trein. Ja, de wanhoop wie wel voorkomen. Als de trein in Frenchier aankomt, wordt duidelijk dat er 427 patiënten huisvesten worden moeten. De PZ zelfs zit helemaal vol. De patiënten moeten onderbracht worden in 6 kwal. Het personeel van Franeker die had daar in de omtrek van die lokale stro gelegd. En daar werden de mensen allemaal ingelegd. Ja, verder weer heel weinig voorziening dan natuurlijk. Ze sliepen mij, nee, ik weet niet precies hoeveel mensen in zijn lokaal. Maar in ieder geval dicht op me kwamen. Correct vee, ja. We hadden natuurlijk ook helemaal geen serviesgoed. En geen keukengerei. En we zijn bij de burgers van Franeker langs geweest. En daar kregen we lege groenteblikjes. Die namen we mee. En lepels namen we mee. Gaven de mensen ons mee. En daar deden we de soep in. Daar deden we de thee in, de koffie in. Daar deden we de stampotten in. Want dat was het enige wat je kreeg. Het Duitse leger verliest meer en meer terrein. Begin april willen ze ook heel Grut-Lankum als ziekenhuis en kazerne van het eigen leger. De patiënten moeten er alle keer uit. Het personeel weet net waar ze met alle mensen heen moeten. Er is paniek, maar de Canadezen komen correct op tijd. De Duitse soldaten die er al zitten, verlitten Grut-Lankum in zo'n hassen en loeken haar waarom richting Woens en de Ooslediek in afwachting van de allieerden. Ze moesten eruit en wij mochten bij de deur oppassen dat ze geen spullen van ons meenamen. Want ja, dat was ook niet denkbeeldig. En er waren jonge jongens bij van zo'n 17, 18 jaar. Die gingen huilend bij ons de deur uit. Want die hadden wel in de gaten dat ze naar de dijk moesten. En daar waren ze als de dood voor. Zij dachten natuurlijk, daar worden we afgemaaid. En dat zal hen ook wel verteld zijn hoe het daar was. Hele jonge Duitse soldaten. Nou, dat was begrotelijk gewoon. Maar ja, wij waren blij dat ze weggingen. De bevrijding, dat wie op een snij. Ik kreeg van een van de Canadese soldaten een stukje chocolade. Nog nooit proeven.
En ik kreeg een stukje wieteballen. Ik nog nooit proef. Het ging gewoon feest. Iedereen zei, de onderdoekers die kwamen met de voorschijn in mijn oom keek. Die zei, hey, ben je al hier ook? Oh, dat is, ja, ik heb hier ook al sinds 42 of 43 zitten. Alles is naar het midden van Franeker gegaan. En daar hebben we gedanst. Ook patiënten en ook personeel, allemaal. Mensen winnen al hier opgetogen en haai, zeg maar. Hield ik maar buiten op straat zonder zingen. En daar heb ik een Friese volkslied geleerd. Toen hebben we 's middags daar erwtensoep gekregen. Maar die erwtensoep, wij waren dat helemaal niet gewend. Dus daar zijn we allemaal ziek van geworden. De ode ere o Friesken groen, klinkt dan in daver je vieren het troon. De ode ere o Friesken groen. Een stimme. Maar de bevrijding brengt net voortverromming. Het land verkeert in chaos. Transportmogelijkheden binder haast net. De patiënten van Dennenoord-Zuidlaren moeten nog de hele maaitijd en een pad van de simmer blijven. Wel fijn, je bent wel. Dankjewel. Op 16 april 1944 is Friesland bevrijd. En dan zong je steeds, nou, ze gaan Galika en Hoesta, ze gaan naar Dennenoord daar. En dat is net gebeurd. Dat wordt tot 26 juli. Ik show je een brief, dat is gedateerd 11 juli 1944 van het burgemeester en wethouders van Friesland en richten aan het ministerie van Binnenlandse Zaken en Onderwijs. In onze gemeente zijn 6 scholen in gebruik bij naar het hier geëvacueerde Stichting Dennenoord te Zuidlaren. Terugkeer naar Zuidlaren wacht op beschikbare stelling van vervoermiddelen. Ja, dat jouwt ook de ontwrichting in die tijd aan. De patiënten van Dennenoord verbleven uiteindelijk 3 maanden in Friesland. Ze binnen verzwakt, de omstandigheden binnen zwier, zieken griepen om haar heen. Voor 56 patiënten komt de weeromreis naar Zuidlaren te let. Hermina, op 69-jarige leeftijd aan longontsteking. Albertus, op 24-jarige leeftijd aan longontsteking. Japke, 48, aan TBC. Ja, al die kampziekten, hè, die ik ook opneem. Meestal in slechte leefomstandigheden, die dan bij me kwamen binnen. Die dan elke ik besmetten. Dus als je iets hier, dan sterkte ik net weer aan, zeg maar. Ik kreeg geen kracht meer. Ze worden begroeven op het begraafplak van Friesland. Bij elkaar in anonieme graven. We moeten even goed opletten. Dat we wezen moeten. Goed zo. Neem die bocht mooi. Oh. Kijk, zou het er wezen? Nou, dit heeft een soort kan. Je moest even wachten hoor, dat we even lezen kunnen. Ja, want dat is... Volgens mij moeten we er hierin. Maar het is een hele lange oprijlaan. Dan moet het wezen. Oh, ja. Nou, geweldig. Ja. Dus hier moeten we zijn. 2:15, mooi tijd. Ja. Ja. Ik ben al heel benieuwd hoe het eruit ziet. Ja, zeker. Ja. 528 psychiatrische patiënten voorbij op weg naar het station in Fries. Zij werden begeleid door verpleegkundigen van Dennenoord, die met hen meegingen op hun reis naar het ziekenhuis in Franeker. 56 van deze patiënten kwamen 3 maanden later niet meer terug, omdat ze inmiddels waren overleden.
Vandaag staan we na 68 jaar voor het eerst stil bij deze gebeurtenis die al zo lang geleden is. Dat doen we omdat we vinden dat deze psychiatrische patiënten en hun begeleiders niet vergeten mogen worden. Ja, dat is heel mooi. Het is heel mooi. Ja, prachtig. Heel mooi. Vannacht maar slapen, hè? Hè? Dat je nou vannacht maar kan slapen. Ja, want je ziet het allemaal weer voor je. En je beleeft natuurlijk ook de dingen weer van vroeger. En echt, het is echt zoals dit was, zo is het echt geweest, hoor. Echt waar. Ja, kleren aan natuurlijk, maar dat geeft niks. Nee. En de herinneringen zijn nu veel sterker dan jaren geleden. Ja. Ja, en nu denk ik, en nu moet ik het afzonden. Want anders blijf je ermee zitten. Ja. Het is natuurlijk waanzin. Het is waanzin. Het is aan de inspanning van alle verpleegsters. En ik wil de bevolking van Friesland en goedwillende mensen is nog te danken dat het niet nog volle meer uit de hand is. Ja, maar ja, de mensen weer verlegen. En wat doe je? Als ze nou gisteren dat het daar in Dennenoord nou een chaos weer. En die mensen moesten ergens heen. Ik zei barmhartigheid. Tuurlijk weer het waanzin. Maar als je toch waanzin leren litten, dan kom je net zo ver. Ik denk dat barmhartigheid een wichtiger criterium is. Een hegere categorie als wie ziet en waanzin. Het gaf een bepaalde zekerheid. Hè? Eigenlijk kon je daar altijd wel op rekenen. Het was een goede regeling. Het was een prima regeling. Wij hadden dan, ik weet niet meer precies de bedragen, maar ik weet wel, we hadden dan een inkomen. En dan kwam er nog materiaalkosten bij. Ik vond dat altijd onbegrijpelijk dat dat kon. Dit gebouw werd me aangeboden door de gemeente. En ik kreeg bij de bankkrediet, omdat ik in de BKR zat in die periode. Dus dan kan je een hypotheek afsluiten. En dat kan op een andere manier kon dat niet. Als ik in de bijstand had gezeten, had dat we niet gekund, bijvoorbeeld. Wij waren de enigen in de maatschappij die moesten werken voor onze bijstand. Hè? Er was geen metselaar die een muurtje moest metselen. Er was geen fluitist die in een kamertje de hele dag moest gaan zitten fluiten. Maar wij waren de enigen die iets moesten produceren. En dan werd het ons nog kwalijk genomen ook, dat als we het deden, dat ze het of niet mooi vonden, of er werd maar met de pet nagegooid. In Friesland wie het behoorlijk goed, vond ik. Ik vond dat wij de keuzes die we aannamen in de BKR, dat die een bepaald niveau hingen, absoluut. Ik ben er niet bij geweest, maar het is in ieder geval voor de commissie toen geen probleem geweest.